2 nije bregen moatten er komen in Dokkum. Zo binnen de plannen van het college van Noord-East-Friesland. Eén van het panwerk naar het Noorderbalwerk en één van het Hadravenspark naar het Oosterbalwerk. Maar de meningen hierover zijn verdeeld. Korschat is tjen deze plan en kwam in actie. Ik ben een burgerpetitie gestart en die kun je vinden op mijn Facebook, Korschat. En dat gaat eigenlijk over de bregen die hier kunnen komen en de bregen op het Oosterbalwerk. Dat gaat een oor miljoen kostje, centen die we eigenlijk in de gemeente net hebben. De spaarcenten die we hielden, het spaarpotje, dat is leeg. We hadden een eco-aandeel verkocht. Die hebben we daar de laatste jaren de begroting maar maken. En nu binnen centen gewoon op. En dan toch iets beginnen met mooi extra bregen en zo wat. Dat is gewoon helemaal absurd van mij uit bijzonder. Maar ik geef de burgers gewoon heel goed procenten kosten. Laten we eerlijk wezen. Aan de ene kant willen wij dat de burgers meer bewegen. En dan geven we voor 50 meter wel een extra bregen plaatsen. Nou, dat is gewoon absurd. En dat vernielt niet alleen nog de financiën, maar dat vernielt ook het historisch Dokkum. Want die 2 bregen binnen het historisch net. Dus het is eigenlijk helemaal absurd. Een prutte mensen steunen de actie. Als ik hier in Dokkum een keer in de winkel sta, dan wil ik te pas en te ompen als oorsprutsen van jongens, dit is een goed initiatief, want ze zijn helemaal gek. En ik denk dat dat een beetje de link nou is richting de gemeente van jongens, de enige bregen die er nou bouwd moet worden is de bregen tussen de gemeente hier en de burgers. Want die is mist. Die weet er niet meer wat er speelt onder de bevolking. De bevolking wil dit soort bregen net. Die wil lastenverlichting en net lastenverzwaring. En daar praten we hier over. Dat is gewoon helemaal gek. Het is op dit moment zomerreces, dus de politiek begint weer in september. Dus ik let hem gewoon tot september hier staan. En dat zie ik dus ook steeds elke keer wanneer er weer wat speelt of iemand die deelt hem weer, dan zie ik weer naar je handtekening. Dus dat gaat best. We zitten nu dik boven de 1000, dus dat rent mooi erop. Na het zomerreces zal Cor alle handtekeningen oorhandigen aan wethouder Hanemeijer.